Hallo, mijn naam is Remco en welkom bij het AI Film Museum. In deze video leiden Stefan en ik jullie rond in dit prachtige museum aan het AI. Jullie krijgen een uniek kijkje achter de schermen, maar voordat het zover is, wilde ik jullie eerst de buitenkant laten zien. Aan de overkant is het Centraal Station, daar is de pont en hier in Amsterdam-Noord het AI Film Museum, wat dit jaar 75 jaar bestaat en hier op deze locatie in 2012 voor het eerst zijn deuren opende. Vroeger was ook deze plek allemaal water, maar net zoals zoveel plekken in Nederland is het later opgevuld met land. En in de begindagen van het land heerst hier nogal een lugubere sfeer. Deze plek hier werd ook wel het galgenveld genoemd, omdat hier alle veroordeelde misdadigers werden opgehangen ten overstaan van de rest van de stad. Rembrandt van Rijn portretteerde zelfs een van die slachtoffers, het ter dood veroordeelde meisje Elsje Christiaans. Maar gelukkig zijn die tijden vervlogen. Ja, zoals je ziet is het museum precies op dit uitstekende puntje van de oever gebouwd. En de architecten wilden eigenlijk dat het nog dieper in die knik zou liggen. Maar omdat dat het zicht van de passerende schepen zou gaan blokkeren, ging dat feest helaas niet door. Nu staat het museum dus iets naar achteren, maar nog steeds mooi in lijn met de oever. Als je goed kijkt, zie je twee verschillende vormen terug in de gevel van dit gebouw. Er is een ruit en een trapezium. Eerst was het idee om al deze platen vast te spijkeren op houten panelen. Maar omdat dat voor enorm veel roest en uitlopers zou zorgen op dit witte oppervlak, zagen ze daarvan af. Het gebouw bestaat nu uit een groot ingewikkeld stalen frame waarop al deze platen bevestigd zijn. Zoals je kan zien is het een super strak en speels geheel geworden. En dit materiaal is speciaal gemaakt, zodat het gebouw ook nog eens bestand is tegen het Nederlandse weer. Dit stukje boven mij steekt wel 32 meter uit en daarin zit de grootste filmzaal van AI. En als die zaal helemaal vol zit, beweegt het zelfs een beetje. Het filmmuseum stond niet altijd op deze plek. Hiervoor stond het museum in het Vondelpark. En ik weet het nog goed zelf als filmstudent, elke dinsdagochtend om 9 uur films kijken. Er kwam een fusie tussen het Nederlands Instituut voor Filmeducatie, Holland Film en de Filmbank. En er was meer ruimte nodig. En daarvoor is deze locatie gevonden hier aan het IJ. Op deze plek kon een compleet nieuwe landmark gemaakt worden. Maar ja, de vraag was wel, is deze locatie, die industriële locatie, oud gebied van Shell, is dat wel geschikt? Uiteindelijk is gebleken van wel, dit is een van de hotspots van Amsterdam-Noord geworden. Nu is het even rustig hier. Normaal is AI 364 dagen per jaar geopend en ontvangen we jaarlijks zo'n 750.000 bezoekers. Er zijn hier 4 filmzalen, een shop, een restaurant, een tijdelijke tentoonstelling en een permanente tentoonstelling. Er is een workshopruimte en er zijn zalen voor evenementen. Alleen conservering, restauratie en onderzoek vindt plaats in een ander gebouw, hier 5 minuten vandaan. Als je daar meer over wilt weten, kijk dan de rondleidingsvideo van het collectiecentrum. Dit is de panorama waar we onze vaste tentoonstelling huizen. Hier starten we de zoektocht naar de beginselen van film en proberen zo antwoord te krijgen op de vraag, wat is film? Wat je hier kan zien is dat film eigenlijk een reeks stilstaande beelden is die in beweging wordt gezet. En al in de 19e eeuw werd daar flink mee geëxperimenteerd. Maar ook al veel vroeger was er de suggestie van beweging in beeld. Denk bijvoorbeeld aan prentenboeken of stripboeken, waarbij ieder volgend plaatje een stap vooruit of achteruit in het verhaal is. En toen die bewegingen geautomatiseerd werden, zoals bij deze mutoscoop, werden dat soort apparaten enorm populaire attracties op kermissen. En door het hele gebouw heen kun je allerlei van dat soort bijzondere apparaten terugvinden. En dat we hier nu al deze apparaten, posters, affiches en foto's kunnen bewonderen, hebben we te danken aan Jean de Smet, een belangrijke filmdistributeur en bioscoop-eigenaar uit het begin van de vorige eeuw. Film is zich blijven moderniseren. En ook na de dood van de Smet zijn er allerlei nieuwe materialen en middelen bijgekomen die we pas later hebben toegevoegd aan onze vaste collectie. Zo hebben we hier diverse pots, een greenscreen en een 360-ruimte. In deze 360-ruimte kunnen de bezoekers door onze uitgebreide filmcollectie bladeren en zelf fragmenten selecteren en bekijken. En al deze fragmenten belichten die uiteenlopende elementen waar films uit bestaan. In onze tentoonstellingsruimte tonen we het werk van verschillende filmmakers en kunstenaars. De focus ligt op het grensvlak tussen cinema en beeldende kunst. Het is een ruimte van 1200 vierkante meter die we voor iedere tentoonstelling zo 4 keer per jaar volledig kunnen aanpassen. En in die tentoonstellingen wordt de bezoeker ondergedompeld in allerlei bijzondere cinematografische installaties. Hier kom je normaal niet. Dit is de Room at the Top. Dit is een besloten ruimte voor evenementen. En je hebt hier een spectaculair uitzicht. We staan namelijk helemaal boven in het gebouw. Het pand is ontworpen door het Weense architectenbureau De Lugen Meisel. Het
Ze zijn onder andere bekend van het Porsche Museum in Duitsland. Maar ja, wat moet het nou eigenlijk voorstellen, dit gebouw? Een zwaan, een veertje, een schelp of een oog? Ikzelf vind het eigenlijk een spaceship. Van kinderen horen we trouwens dat ze vaak een kikker erin zien. De architecten zelf vonden een half geopende oester die zich opent richting het water. Een mooie omschrijving. Er is geen duidelijk antwoord. Je mag het natuurlijk helemaal zelf invullen. Een leuk detail, de deurklinken zijn in de vorm van het gebouw. Het draait hier allemaal om de thema's licht, ruimte en beweging. Net als in de film eigenlijk. Je ziet hier geen rechte muren. Het is een groot indrukwekkend spel van lijnen. Zoals deze trap hier bij Cinema 1. Die leidt eigenlijk helemaal nergens naartoe. Hier zien we de lichten van het binnenstromen door de ramen aan de waterzijde. Met vanuit iedere hoek weer een ander perspectief. Een constant veranderende blik dus, net als bij film. En hoe hoger je de trappen opgaat, hoe mooier het uitzicht. En als je helemaal tot Cinema 1 bent opgestegen en al het water uit je zicht is verdwenen, kun je in alle rust van de film genieten. Maar ook voor de mensen die geen film bezoeken, is er altijd de aanwezigheid van film. Let maar eens op de vormen van de ramen. Het lijken net stroken van een filmrol. En alle bewegingen in de stad en op het water gaan als een film aan je voorbij. Het is natuurlijk een hele grote ruimte, wat vaak voor nogal wat kabaal kan zorgen. Maar door de scheve muren, de verschillende materialen en het akoestisch plafond heeft niemand last van elkaar. Ja, de lampen hierboven zijn een kunstwerk op zich en zijn ontworpen door de kunstenaar Olafur Eliasson. En als je goed kijkt, zie je dat de lichtintensiteit steeds verandert. De lampen symboliseren een soort lichtwolk of hemellichamen. Naast films heeft AI ook een hele grote filmgerelateerde collectie. Met onder andere foto's en meer dan 55.000 affiches. Hier hangt een kleine selectie die meestal aansluit bij de huidige tentoonstelling. En natuurlijk de shop. Hier kun je slagen voor mooie cadeautjes. Of natuurlijk voor jezelf. Ik kan mezelf eigenlijk nooit inhouden als ik hier ben. We zijn hier in zaal 4 in deze prachtige Art Deco zaal. Die is geïnspireerd op de oudste bioscoop van Amsterdam, Cinéma Parisien. Dat zat vroeger aan de Nieuwe Dijk en was een bioscoop van filmpionier Jean Desmet. Het originele interieur is bewaard gebleven, stond in het vorige filmmuseum in het Vondelpark. En als eerbetoon hebben we hier in deze zaal een replica van die prachtige Art Deco zaal. En met extra technische snufjes, zoals het kunnen aanpassen van het licht. Als je hier de filmzaal uitloopt, dan valt je misschien op. Het loopt hier een beetje omhoog. En zo heb je even rustig de tijd om de film te verwerken. Daarna kan je een drankje drinken in het restaurant. Hier kunnen we even gluren naar de cabine. Hier staat de projector voor de zaal. Normaal zijn de films tegenwoordig digitaal. Maar hier worden nog analoge films gedraaid. Op verschillende formaten, zoals de 70 mm film. Eigenlijk zoals Tarantino en Christopher Nolan het liefste willen hebben. Ja, en this is where the magic happens. Dit is de grootste zaal met meer dan 300 stoelen en een enorm scherm. Hier is een grote vlakke vloer, ideaal voor optredens en evenementen. En ook zodat je op rij 1 nog een perfect zicht hebt. Het interieur is bewust strak gehouden, zodat alle aandacht naar het beeld en het geluid gaat. Ik heb veel filmherinneringen in deze zaal, maar misschien wel de meest bijzondere was die keer dat Anita Ekberg, de ster uit Fellini's La Dolce Vita, hier in de zaal was. En om met haar in één ruimte te zijn, vond ik wel heel bijzonder. Het pronkstuk in deze ruimte is dit orgel. Hij is 100 jaar oud en er zijn maar 6 van deze gemaakt. Hij wordt gebruikt ter muzikale ondersteuning bij films en er zitten allerlei geluidseffecten in. Dit is het speelgedeelte en dat imposante geluid, dat komt hier vandaan uit de orgelpijpen. We staan hier achter het doek en hier zie je de orgelpijpen. AI is niet alleen schatbewaarder en pionier, maar ook jouw gids in de wereld van film en de kunst van het bewegend beeld. AI bewaart, restaureert en presenteert films. Van klassiekers tot de allernieuwste VR-experimenten. We organiseren tentoonstellingen en ontwikkelen filmprogramma's over de geschiedenis van film en de meest actuele maatschappelijke thema's. AI ontvangt filmliefhebbers van over de hele wereld. En om de liefde voor film te blijven stimuleren, ontwikkelt AI educatieve filmprogramma's voor jong en oud. En er is nog zoveel meer te ontdekken in AI, dus kom snel een keertje langs.